Wat is blijden? Wat is blijden? Ja, is dit hem wel? Zie je me goed? Ja, bijna. Matthijs, ik zal een paar zelfde vragen stellen als ik aan Jan heb gevraagd. Pak. Blijden is... dat is met schoenen, soort van met twee wieltjes onder en een speciaal frame waar dat je dingen mee kunt grinden, zo gezegd. Dat is eigenlijk een soort van sport, zelf een levensstijl. Dat is gewoon blijden. Dragen jullie bescherming? Ik draag, bijvoorbeeld, ik mag eigenlijk de meeste mensen, als ze weten dat ze iets gevaarlijks gaan doen of iets nieuws, gaan ze wel bescherming dragen. Maar, meestal niet eigenlijk. De echte blijders nooit zelf, de pro's. Ik nooit bescherming dragen, behalve skateboard nog steeds verplicht. Bescherming voor mietjes. En waar beoefenen jullie deze sport dan eigenlijk? Doe je? Ik had een vriend. Ja, hij heeft vrienden of in het algemeen eigenlijk een beetje. Anders Brusselse blijders al sinds. Well, in het algemeen ja. Je hebt de vuurters ook, dat is alleen op een heel grote ramp. Zo, weet wel. En de echte streetbladers, dat is meestal in skateparken. En ja, streeten, dat is zo spots zoeken. Spots zijn bijvoorbeeld zo een mooi murtje dat goed sleert voor je frames. Hoe kan ik een blade aan of zo? Kan ik hem tonen? Dat is wel. Dat is makkelijk voor uit te leggen. Pak een keer een blade op de kast. Dat is mijn manager. Maar ik heb dat wel. Fuck. Ja, dat is bijvoorbeeld beleid. Dus bijvoorbeeld je gaat naar een spot en dat dient bijvoorbeeld voor de grind, dat midden dient voor de grind voor verschillende variaties te doen. En je hebt bijvoorbeeld een trapleuning, of je hebt ook bijvoorbeeld van een hoog gedeelte naar een laag gedeelte is een gap. Dat is waar we blijven als het er goed uitziet, als het vet is, als het doenbaar is. Heb je ooit al een trick eigenlijk gedaan waar je trots op bent? En ben jij al of mensen in je omgeving gewond geraakt tijdens deze sport? Ja, ik ben nu weer gewond geraakt. Kijk. Ik ben gisteren een glas gevonden van je roost. Nee, al een paar dagen. Ik ben al... wacht, ik heb bijna mijn voet gebroken, het was een peesbit door bijna. Het was heel gekneusd. Mijn knie is heel op gezwollen geweest, ik had dan een maand niet mogen blijven dat ze een brace moeten dragen. Tuurlijk wel! Ook op mijn kop gevallen, hersenschudding. Maar nog nooit echt iets gebroken. En dat is wel cool. Mensen in je omgeving of zo? Ja, mijn broer heeft staartbeen gebroken, maar hij is nooit naar de dokter geweest, hij is er maar achteraf. En ja, veel vrienden. Wacht, ja, onlangs heeft Jury zijn arm gebroken, nu ga je clipjes in zo. Ibo is over de ramp gevallen op zijn kop. Ja, nee, wacht, was ja, zijn wenkbrauw was paf open. Dus je bent eigenlijk ook cameraman? Ja, ik film altijd, eigenlijk. En kat! Staan er eigenlijk veel verschillende tricks dat je kan doen? Heel veel. Hoe dat je eens moet uitleggen, je hebt bijvoorbeeld gewone tricks, bijvoorbeeld ronddraaien, salto's, grinds, er zodanig veel keer. Ja, die plate, wacht als je blade is, dat is de rechtervoet. Dat is het makkelijkst, dat is de binnenkant van je voet, dat is heel moeilijk, dat is gewoon moeilijker voor je lichaam, maar deze kan dat ook heel goed. Ja, wacht, ik ben aan het denken, echt heel veel variaties. Eigenlijk zijn er variaties die nog moeten uitgevoerd worden, die gewoon heel gevaarlijk of moeilijk zijn. Blijden is nog altijd de sport waar er nieuwe tricks komen elk jaar. Zijn er dan ook wedstrijden voor blijders en heb je ook al een paar meegedaan? Of? Ja, zeker. Ik heb al meegedaan aan Belgisch kampioenschap een paar keer.
dat ik nooit in de finale zit, want dat was het meestal een beetje moe. Het beste ooit was voor mij van in Antwerpen, dus ik in de finale, maar ik zat niet in de top 3, ik denk dat ik vierde was ofzo. Koen, maat van mij, heeft al langs Belgische kampioenschap derde plaats gehad. Ik heb nog nooit echt prijs gehad. Nee, op wedstrijden, dat valt mij altijd tegen. Het gaat misschien wel nog een keer komen op de dag dat ik echt goed bezig ben, dat ik echt iets win. Het zou wel cool zijn, want als je zo willen wint, moet je daar niet voor betalen. Hè. Dat is echt zalig, wat willen zijn echt nog duur en dan moet je echt veel kopen. Wat voor slechte vragen heb jij nu weer samengesteld? Ah, hier is het! Hier is het! Zijn er dan, ja, eigenlijk ben de Blade-gemeenschap verschillende groepjes of is dat dan één groot geheel Ja. eigenlijk? Wat dat verschil is, ik vind dat toch bij skateboarden, BMX'en, stappen, al die dwaze sporten, maar er twee willetjes van kitten door. Blijden is gewoon echt, iedereen kent elkaar. Ja, nogal zijn de stomme kleine blijdertjes die het niet kan. Er zijn altijd zo'n stomme man bij die dat stoppen. Maar de man die echt volhouden, gaan uiteindelijk iedereen kennen. En blijden is zo een kleinere sport dat je het zo bekijkt. Ja, als je bijvoorbeeld ergens naartoe gaat en je hebt de contact van een kerel, gaat hij je altijd helpen, je kan altijd ergens slapen. Iedereen komt met elkaar overeen, of met de meeste mensen toch. Dat is echt zot. En ook in het buitenland, als je naar het buitenland zou gaan, dan contacteer je blijdertje, dat is ja, dan zit die spots tonen, zo dat ik kan. En is Blijden eigenlijk soms strafbaar? Ja, streeten is eigenlijk meestal strafbaar, ja. Het grotendeels eigenlijk, maar dat is streeten, dat is een deel ervan. Maar ik heb nog nooit echt de boete gehad of zo. Ja. Wel weggejaagd en heel veel waarschuwing gehad, paspoort moeten afgeven. Maar nooit iets van gehoord. Dat was mijn volgende vraag, al in aanraking gekomen met politie? Ja, toch wel. Nooit? Maar ja. Als ze met een auto zijn, ga ik niet echt braaf zijn, maar als ze gewoon helemaal op de fiets wegblijven. Heb je eigenlijk al iets kapot gemaakt met Blijden? In de skatepark, ja. Streeten. Maar ja, dat is het juist. Mensen gaan boos zijn als je bijvoorbeeld een stenen muurtje sleert, dat verslijt. Je blijft verslijt ook, maar het is van ons is het plastiek en dat gaat redelijk traag, maar toch ja. Het is soms wel eigendom van mensen, maar soms hoort dat erbij, soms is dat zoiets dat echt zo lekker is dat dat moet gedaan worden. Ja, soms gaat de muur kapot. Heb je daar dan eigenlijk een schuldgevoel bij of wel bij? Maar nee. Echt niet. En Te zeggen dat er iemand de hart verschuldigt voor een half geld. Nee man. Ja, ik heb ooit een keer zoiets gehoord van Sammetje, een andere blijder. Was zo'n perfect ruiltje, een huis aan de overkant. Ik zei, oh, ik ga hem doen. En die man, die zei zo, ja, dat is mijn overbuurvrouw, maar haar vent is gestorven en dat ruiltje is het laatste dat hij geboren heeft. En dan, ja, als je zoiets hoort, ga je dat echt respecteren. En dan, maar ja, het was nu ook niet de moeite echt. vind je dan niet dat er eigenlijk hier in Brugge zelf skateparken komen voor skaters en bladers en zo? Skatepark bouwen indoor. Ja, indoor. Ja, ik vind dat dat moet gebeuren. En op een of andere manier heb ik gehoord dat de stad daar niet mee akkoord gaat. Maar binnen een week of twee, of zelfs 1 week, is er een grote optocht. Puur, daar ook van. Ja, en ik hoop echt dat er heel veel mensen komen en dat het stad niet anders kan dan iets moeten doen voor de jeugd. Want het is nu winter en ja, ik ben naar huis nog geweest naar het skatepark. Het sleert al van de mist en ben op mijn rit gevallen en op mijn hand. Het is voor school, hè. Nou, zijn er dan eigenlijk, Op mijn achterweg. zijn er dan ook veel skateparken? Ja, zijn de Dus andere, op mijn kont. zijn de andere skateparken dan een beetje te ver volgens jou? Want Dat is voor jongere mensen die nog te jong zijn om weg te moeten van hun ouders. Ik had dat vroeger ook, hè. Moeten ze zoiets maken, vind ik. En er zijn ook veel mensen die zo een slechte jeugd hebben en dan stoppen en dat in het skaten, dan in het skaten vliegen, zo. Dat is positiever, hè. En ik vind dan, voor zulke mensen moet je wat meer je best doen. En er was hier vroeger een skatepark, hè, aan de school weg. Ja, en het Boudewijnpark. ja, Dus. bowlingpark. Dat was zo juist voordat ik begon met Blijden, dat was ook hier weg, maar ik woon hier nu nog wel niet. En is volgens jou soms moet je ingang betalen voor in een skatepark dan te gaan? Ja, dat toch wel, ja. De eigenaar moet toch wel zijn kosten eraf verdienen, hè. Dat is normaal. Maar is dat dan niet te duur of valt de prijs redelijk goed? Ik vind overal dat ze
Allee, dat er eigenlijk goed mee valt. Allee, de beste skateparken in West-Vlaanderen, Zoomies en Forward, is €7. Allee, ik vind dat die mensen dan er ook wel moeten voor over hebben om dat geld te geven ervoor. Allee ja, je hebt dan een skatepark, je moet er ook wel iets voor over hebben. Nee, ik kon nog zeggen, in Oostende heb je de veiling, daar moet je niet betalen. Hè. Allee, moet je normaal €5 per jaar betalen, maar dan mag je eigenlijk gratis skaten en dat is wel cool. En ik vind dat ze dat in Brugge ook allemaal doen. Ja, allemaal graag. Matthijs, heb je... Ik ben nutteloos! Nog eigenlijk een hoornaaien!